Er was het zuizen van de wind in onze oren. Daarna het krakende dak dat onze val brak. Het volgende moment stonden we naast elkaar op een open plek in een bos. En we hadden geen kleren aan. Hoog boven ons hoofd scheen de zon. En beneden gaf dat vlekken op ons lichaam. We hadden vier rivieren en een stuk bebost land gekregen. In de rivieren konden we een bad nemen. Het bos moest schoongemaakt en schoongehouden worden. De berenklauw stond manshoog. De kamperfoelie rook lekker, maar ondertussen woekerde ze. En aan de braamstruiken hingen grote vlezige vruchten waar je niet bij kon zonder je blote benen open te halen. Het kreupelhout moest uitgedund. Er waren essen en olmen die op splijten stonden. Ik zag in één oogopslag dat al dat groen elkaar nog niet in de weg zat, maar ik keek vooruit. Ik zei tegen de vrouw: We komen hier geen dag te vroeg. Mm hm, zei de vrouw. Ze had een gulzige mond en een snor en een baard van rode en blauwe bessen. In plaats van woorden kwam er sap van tussen haar lippen. Met haar handen probeerde ze haar kin schoon te vegen, maar ze maakte het alleen maar erger. Haar borsten en haar buik schudden. En er was een braambes die langs haar lies, langs de binnenkant van haar been naar haar tenen gleed. Dat was grappig om te zien. Ga je die nog opeten? Zei ik. Ik niet, zei de vrouw. Jij? Ja? ja, zei ik. Ze stak haar haren op en keek van me weg. Pak hem dan, zei ze. In het begin waren we twee handen op één buik.